Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het samen met Harm van Wijk van beleggen.com hebben over een aantal onderwerpen. En het eerste onderwerp waarmee ik wil beginnen is beleggen in huurhuizen in Detroit. Ik doe dat al jaren. Ik ben daar in 2018 mee begonnen. Toen wilde niemand daarin. Toen heb ik gezegd, ja, ik ga erin, want ik zie daar wat. Nu zijn we jaren verder. Ik heb toen gekocht voor gemiddeld onder de $35.000 per huis. Ja, je hoort het goed, $35.000 per huis. Vrijstaande huizen, hè, laten we het wel even duidelijk zijn. En op dit moment ligt de gemiddelde huizenprijs daar boven de $100.000. Dus qua huizenprijzen is dat goed gegaan. Heb ik het goed gehad? Kijken we naar de huuropbrengsten, dan is dat niet goed gegaan en het gaat nog steeds niet goed. Waarom is het niet goed gegaan? Heel helder. Coronatijd mochten de mensen niet uitgezet worden. En wat ze toen massaal zeiden was, oh, als ik niet uitgezet mag worden, ga ik ook geen huur betalen. Want ja, waarom zou ik dat nog doen? Want ik kan toch niet uitgezet worden. Dus ik heb 2 jaar lang vrijwel geen huur gekregen. En na die coronaperiode is het zo dat nog steeds veel mensen denken dat ze gratis mogen wonen. Dus ze betalen 3 maanden de huur en dan stoppen ze ermee. En dan duurt het een half jaar voordat je ze het kan uitzetten. En dat spelletje spelen nog steeds heel veel mensen. Nou, waarom zeg ik dit? Ik heb een aanbieding gezien van een partij in Nederland die nu ook aanbiedt om in Detroit huizen te kopen. Nou, ik bied dat zelf niet aan, maar ik heb ze dus. Maar die partij biedt dat aan. En die partij zegt, ja, je gaat 9 tot 11% rendement krijgen op de huur. En dan denk ik van, nou, mij lukt dat niet. Dat vind ik dus al heel wat. Maar als zo'n partij aangeeft, je krijgt dat op de huur, dan denk ik van, nou, wie is dan de eigenaar? Want mijn winst zit hem in de prijs van het huis zelf. En als ik ze nu ga verkopen, en daar ben ik nu mee bezig, dan zit daar mijn winst in. Dan pak ik eindelijk ja, mijn rendement op mijn goede visie. Maar als je het alleen maar hebt over 9 tot 11% huurinkomsten, dat je die krijgt, ja, dat is er gewoon niet. Dat is mijn ervaring daar. En als hun dat anders doen, dan doe ik het blijkbaar verkeerd. Maar ik moet je eerlijk zeggen, dat lijkt mij wat sterk. Want ze zitten in huizen die ze voor $60.000 kopen. Mijn huizen zitten op $100.000. Dus ja, dan worden de huur dus niet beter hoor, als je nog slechtere huizen hebt. Dus in die zin, daar geloof ik niet in. Harm, jij doet ook daar iets in. Ik ga er zo meteen nog even iets op verder, want die aanbieding wil ik nog verder doen. Maar wat is jouw ervaring met met name de inkomsten vanuit vastgoed? Ja, Tom, ik heb daar zelf in ieder geval ook wat ervaring mee. En wij hadden gelukkig in ieder geval wel een hele goede huurder. Het was namelijk een uitzendbureau voor seizoenswerkers in Nederland. En ja, dat liep wat dat betreft wel heel erg goed. We hebben overigens ook wel gemerkt toen in de coronatijd was het natuurlijk wat lastiger. Omdat natuurlijk toch, ja, seizoenswerkers konden dan moeilijker reizen. Maar die hebben wel keurig altijd gewoon betaald. Maar zo zie je inderdaad dat er bepaalde momenten zijn, waardoor je op dat moment eventjes wordt geconfronteerd met het feit dat mensen ja, niet in staat zijn om de huur te betalen. Of dat zo'n bedrijf die dat dan huurt, ze hadden gelukkig in ieder geval een goed team en ze hebben ook gewoon keurig door kunnen betalen. Maar ja, je loopt natuurlijk wel het risico mee. En vandaar ook dat ik eigenlijk volledig ben geswitcht naar REITs, dus Real Estate Investment Trusts, zodat ik op die manier ook een veel bredere spreiding heb. Ik doe dat nu vooral in de Verenigde Staten. En ik merk eigenlijk, want een REIT is natuurlijk al heel gespreid over verschillende panden. Hè, dus zakelijk vastgoed, maar ook residentieel vastgoed, ziekenhuisgebouwen, et cetera, et cetera. Ik heb zelfs gewoon een partij die is gespecialiseerd in vastgoed voor wietplantages. Want ja, die krijgen bij de bank natuurlijk gewoon niet zo makkelijk een hypotheek. Want ze zeggen, ja, ik ben met drugs bezig. Ook al is het dan voor medicinaal wiet, of al is het voor, voor recreatiegebruik. Maar zo zijn er dus veel gespecialiseerde REITs. En kun je dus, is die REIT zelf gespreid, maar daarbuiten, omdat je dus verschillende REITs hebt. Ik heb er nu zo'n 38 gevonden waar ik in aan het investeren ben. Ik ben op zoek naar 100. Er zijn in Amerika zo'n 194 REITs die genoteerd zijn. Die zijn overigens dan verplicht om 90% van de winst uit te keren in de vorm van dividend, waardoor ze dus geen belasting hoeven te betalen. Dat is in ieder geval een hele interessante, zeker voor Nederlanders. Uh, betekent dat je op dat moment ja, heel brede spreiding hebt.
Waardoor je risico dus is verlaagd. En als Nederlander heb je natuurlijk als voordeel, omdat je dus geen belasting hoeft te betalen op je dividendinkomsten, alleen maar op je vermogen, dat je zeker ook meer met een trucje ja, de bronbelasting in Amerika kunt verlagen door aan te tonen dat je dus geen Amerikaans ingezetene bent. En dat zorgt dus voor dat je netto rendement veel hoger wordt. Je risico veel lager is door de brede spreiding. Dus ik ga zelf in ieder geval niet meer actief aan de slag met individueel vastgoed. Op dit moment in ieder geval, tenzij ik echt een hele mooie kans zie. Bijvoorbeeld hier op de Filipijnen of in Indonesië. Maar voorlopig laten we het gewoon over aan de professionals. Ja, die spreiding is inderdaad belangrijk. Hè? Als we even terug naar Detroit gaan. Hè? Als je één huis koopt, dan heb je gewoon een enorm risico. Want als je huurder inderdaad niet betaalt, ja, dan heb je dus geen inkomsten, maar de belasting gaat door en er zijn verschillende dingen, verzekeringen en dergelijke gaat door. Dus je hebt wel kosten, maar geen inkomsten. Als ik terugga naar die aanbieder, ik noem even de naam niet, maar die aanbieder. Wat mij opviel aan die aanbieding, en dat is even waarover ik viel, is dat ze het hebben over 9 tot 11% huurinkomst. Dat is jouw inkomstenbron. En je koopt daar het belang door tokens, crypto-tokens. Nou, en als je als investeerder zowel in huizen als in tokens gaat investeren, dan heb je dus een dubbel risico. En dat is geen spreiding, dat is gewoon het dubbel verhogen van je risico. En natuurlijk, je kan zeggen van ja, als een token succesvol is, dan gaat het. Maar zo'n token is geen bitcoin. En dat token is dan van het bedrijf zelf. En ik zou er nog niet met een handdoek willen aanreiken, aanpakken. Het is zo link. En ik denk, ja, dat risico moet je gewoon niet willen nemen. Daarbij staat er op de website van die aanbieder dat als je je inlog kwijt bent en je tokens dat je er niet meer bij kan, kan je ze gewoon bellen of mailen en dan kunnen ze dat wel weer in orde maken. Nou, dat betekent dus dat ze bij je tokens kunnen. Dat is een rode vlag zo groot als ik er nog nooit een gezien heb. Dus in die zin, alsjeblieft, als je dus aanbiedingen ziet, lees wat daar staat. Maar dan bedoel ik niet alleen maar lezen, maar zie het. Kijk wat daar nou precies staat en doorzie wat daar dan achter zit. En ik wil niet zeggen dat het oplichting is, maar het risico is zo groot. En waarom is dat risico zo groot? Nou, op ander vlak, ik heb recent op de beleggersfair gestaan met Neo Finance. Om ons heen alleen maar onroerend goed boots. En dat betekent dus dat die onroerend goedsector het heel graag nu aan particulieren wil geven. En ik heb dat de vorige keer ook al aangegeven. Dat is een teken aan de wand. Dat betekent dus, iemand moet vastgoed hebben dat ze het proberen te pushen. Nou is de Nederlandse markt niet gelijk aan de Amerikaanse markt. Er zijn wel overeenkomsten. In Amerika heb je ook te weinig woningen. Net zoals het nu in Nederland is. Er wordt te weinig gebouwd. Dus er is best wel een probleem. Amerika is echter zo groot. Kijk, hier gaan we ook niet kijken naar de markt in Barcelona om te bepalen hoe het hier in Nederland met de markt gesteld is. Als we kijken, Amsterdam is anders als dat Ridderkerk is, om maar even een voorbeeld te noemen. Dus die markt die maakt wat uit. Detroit is de op één na beste markt van Amerika. Dus in die zin, fantastische markt, maar met risico. En dat risico zit hem in die huuropbrengst. Dus dat is dan even iets waar ik van wil zeggen van let op. Als daar je inkomsten zitten, moet je er vanaf blijven. En spreiding, jij zei al die REITs, die geven het allemaal. Dus je hebt een groter pakket, je kan zelf kiezen. Wil je een totaalpakket of heel gespecificeerd naar bijvoorbeeld die wietbedrijven die hun huisvesting betaald moeten hebben. En je hebt niet alleen de inkomsten, maar ook de opbrengsten op het moment dat ze de zaak verkopen. Dus weliswaar ben je geen eigenaar van het pand zelf, maar met die REIT ben je wel mede bezitter van alles. Niet alleen de inkomsten van de huur, maar ook van de waardestijging. Uh, Harm, ik wil het gaan hebben over een heel ander onderwerp. En dat is namelijk het aandeel Palantir. En dat aandeel heb ik van de week verkocht. Voor een deel, de helft. En dat is de tweede keer dat ik dat gedaan heb. En nou denk ik, weet ik bijna zeker, dat jij ongeveer op datzelfde punt zit. Alleen ik heb verkocht.
En dan is eventjes de vraag, hè, waarom doe je dat? Nou, ik heb verkocht om een bepaalde reden. Dat is, bij 100% winst neem ik de helft van mijn geld terug. Dat is de eerste keer. De 200 keer winst neem ik ook weer de helft van mijn geld terug. Reden is voor mij dat ik dus cash heb, want die markt die is omhoog gegaan. En op het moment dat die markt omhoog gaat, heb je ook kans dat die keer omlaag komt. En wat je pertinent niet wil hebben, is dat je zonder cash zit als de markt zijn top bereikt. Dan wil je juist veel in cash zitten. En wat we nu zien in de markt, en mogelijk heb je dat ook al gelezen, zijn dat de professionele partijen in de VS hebben geen cash meer. Nou, dat is een teken van overoptimisme. We zien hier Palantir op het scherm. Daar wil jij vast wel even iets over vertellen. Ja. Ja, we zien in ieder geval de koers steeds verder oplopen. We hebben hier een koopsignaal gehad. Dat kunnen we hier zien aan de buy, de groene achtergrondkleur. En als we dan gaan kijken waar we dan nu inmiddels zijn beland, dan is het op bijna 200% rendement. En ik heb in ieder geval nog niet verkocht. Dat heeft te maken met die rode bolletjes die hieronder staan. Dat is een zogenaamde trailing stop loss. En dat zorgt ervoor dat als de koers omhoog gaat, gaat mijn stop loss mee omhoog. Die ligt dus op dit moment zo rond $52. Nou, we zijn dus ingestapt zo rond de $22. Dus dat betekent, tenzij er hele rare dingen gebeuren, maar dat ik in ieder geval op deze positie in ieder geval niks meer kan verliezen. Dus ik klik eigenlijk mijn winst voortdurend vast. Als de koers omhoog gaat, gaan die bolletjes mee omhoog. Als de koers naar beneden gaat, zie je, dan blijven die bolletjes op hetzelfde punt staan. Hij is hier dus eventjes onder geweest, is vervolgens weer opgeveerd, dus is uiteindelijk gesloten boven de stoploss. Dus niets aan de hand. Dat was misschien even een spannend momentje als je tussendoor kijkt, maar ik kijk toch alleen maar in het weekend. Dus ik zie alleen, oh, nou, het was spannend, maar bij mij is in ieder geval er weinig aan de hand, geen zweet op mijn voorhoofd. En het loopt gewoon op dit moment gewoon keurig door. We zien ook hier die paarse lijn steeds verder oplopen. We zien overigens ook in het verleden hebben we hele mooie ritjes kunnen maken. We hebben hier een ritje gehad. Hier sloot hij dus eventjes onder de stoploss, zijn we eruit gegaan. We hebben hier opnieuw weer een koopmoment gehad. We zijn er hier weer uitgegaan, omdat de koers weer door de stoploss ging. Sloot onder de stoploss. We zijn er hier weer ingestapt. We zijn er hier weer uitgegaan. Dus we hebben 1, 2, 3, voor de vierde keer op rij een winst. Nou is het een aandeel wat natuurlijk ook wel bewegelijk is. Want we zien hier natuurlijk ook, de koers heeft een keer op 37 gestaan en is vervolgens helemaal teruggezakt naar de 5. Nou, toen zaten wij er niet in. Dat kun je zien aan die rode achtergrondkleur. En nu die groene achtergrondkleur. Ja, die dwingt ons eigenlijk om, als we van geld houden, om dan dat koopsignaal te volgen. En ik moet zeggen, dat maakt mij in ieder geval toch wel een gelukkige mens. Want ik hoef me nooit zorgen te maken over wanneer moet ik dan uitstappen. Want ik krijg vanzelf, en dat zie ik in het verleden, is het keurig gegaan. Op het moment dat de koers naar beneden ging. Je weet natuurlijk nooit hoe het zich verder hier ontwikkelt. Maar wij zijn er in ieder geval gewoon uitgegaan met een mooie winst. Zijn we ingestapt, eruit gaan we naar winst. Weer opnieuw ingegaan met een mooie winst eruit. En nu staan we alweer bijna op 200% rendement. Dus ja, voor mij werkt dat in ieder geval gewoon heel erg goed. Maar wat ik al zei, ik ben natuurlijk ook wel gewoon ja, een beetje door de wol geverfd. Net als jij. We zijn in denk ik die 87 allebei begonnen. En wij beleggen op basis van ervaring. En ervaring ontstaat meestal, Tom, door het maken van fouten. Ik weet niet of jij ook fouten hebt gemaakt in het verleden. Misschien wel, Ja, maar daar leer je van. ik denk het wel. Het bleef heel lang stil. maar, maar het punt is natuurlijk gewoon dat wij natuurlijk gewoon ons leergeld inmiddels wel hebben betaald. En ja, daardoor ook een systeem hebben gevonden wat dan wel werkt. Wat we dus hebben gebaseerd op basis van onze ervaring, ons leergeld. En ja, dus nu zitten wij er in ieder geval lachend bij. Daar zijn ook wel momenten geweest dat het huilen mij nader stond dan het lachen natuurlijk gewoon bij beleggen. Maar dit is wel een systeem waar ik me in ieder geval heel erg comfortabel bij voel. Ja, nou, ik heb mijn Palantir-positie niet met dit systeem gevolgd. Maar we zijn wel op hetzelfde uitgekomen. Dat is niet zo heel gek, want ja, je doet toch een bepaalde analyse en dan lijkt het. Alleen ja, mijn ervaring heeft mij geleerd, maar daarom iedere belegger is anders. Van nou, neem nou op die 100% winst en haal dan de helft eruit. Dat werkt voor mij. Nou, dan kan je zeggen, ja, maar als je het laat staan, dan heb je meer. Ja, dat klopt. Maar ja, ik wil graag ook op een gegeven moment cash hebben en niet te ver terug. Dat wil niet zeggen dat ik
dat ik er helemaal uit ben, want ik heb nog steeds een positie. Ik heb nog steeds een positie zo groot zoals die in het begin was. Dus in die zin is het voor mij gewoon de positie die ik had. En die heb ik nog steeds, want ik heb de winst er afgehaald. Dus zo moet iedere belegger altijd uiteindelijk zijn eigen weg zoeken. Wat werkt voor jou het prettigst? Want je moet er wel voor kunnen slapen. En ja, jij zegt van, ja, ik zit er gewoon vol in en ik ga er ook vol voor. En dan pak ik die 20% verlies, althans verlies ten opzichte van het hoogste punt, die pak ik wel, want moet je eens kijken wat ik daarvoor al heb. En ik heb met al die aandelen, hè, want als jij ook 200 aandelen zou hebben gekocht, dan zit jij nog met 200 in, terwijl ik er maar met 50 in zit. En dus dan maakt dat wel wat uit. Alleen ja, ik heb met dat geld iets anders gedaan. Andere aandelen misschien gekocht of in Neo Finance gestopt, whatever. Dat is dan eventjes het punt. Ik heb dus nu ook wel bewust een eigenlijk vrij grote cashpositie. Ik neem regelmatig met mijn zoon de beleggingen door, want hij heeft nu ook een leuke portefeuille. Hij doet het ook erg goed. Maar ja, daarvan heb ik nu wel gezegd, ik heb die cashpositie, mijn zoon heeft die nog niet. Maar die realiseert zich nu wel van ja, als het nu omlaag gaat, dan heeft hij geen speelruimte, want hij zit er gewoon vol in. En dan moet hij wel extra gaan opletten. Dat hij niet klem komt te zitten met zijn verhaal. Maar zoals je hier al ziet, als je op 20% ongeveer dan uitstapt, dan hou je in ieder geval 80% van je vermogen over. Stel je voor dat die koers omlaag gaat. Het enige punt is, als er een crash komt, dan gaat het heel hard omlaag. Ja, nou, dat gebeurt ook wel eens, maar gelukkig niet zo heel veel. Maar jij en ik zijn alle twee zo rond die crash in 87 begonnen. Ik net daarna, ik weet niet of jij, waar jij zat, maar ik had zoiets van, Ja, ook een. nu moment om te beginnen. Ja, ja, absoluut. Maar dat is ook denk ik een van de belangrijkste dingen, dat je op dat moment een systeem hanteert wat er inderdaad gewoon heel goed bij jou past. Het is makkelijker om een systeem te vinden wat bij jouw karakter past, dan proberen jouw karakter aan te passen aan een systeem wat je hebt gevonden. Want ja, een persoonlijkheidsverandering is toch wat lastiger te doen. Dus daarom is het gewoon voor iedereen inderdaad gewoon verschillend. Wat past bij jou? Dit past goed bij mij. Ik vind het ook wel leuk om ook gewoon af en toe wat meer risico te nemen. Dat ook nog eventjes laten zien, bijvoorbeeld met VeChain. In crypto hebben we natuurlijk ook hele mooie posities opgebouwd. Ik vind het overigens ook wel een heel mooi voorbeeld. We kregen hier dus een koopsignaal en we staan daar inmiddels ook alweer zo'n 60% hoger. Als je kijkt naar VeChain, die heeft het heel erg goed gedaan. Als we dat in het verleden ook bekijken, zeg maar, hebben we hier natuurlijk ook een hele mooie rit gemaakt op basis van een koop hier. Hier zie je dus ook weer door die stoploss, we zijn er hier uitgegaan met 82% winst. Dus er zijn absoluut gewoon hele mooie aandelen te vinden. Wat misschien ook even nog leuk is om te laten zien, is hier bij VeChain. Dat die vorige week, ja, ik wilde even dit laten zien, maar ik kreeg die meetlat niet weg. Maar hier zie je dus gewoon boven in de grafiek staan dat hij dus 60% is gestegen in een week. Nou, dat maak je met vastgoed niet zo snel mee. Ik vind het toch wel leuk om dit soort dingen af en toe ook te doen. Dus vandaar, ik heb er ook een heel mooi rapport ook over geschreven. VeChain is een coin die onder andere ook wordt gebruikt door BMW. Ze hebben ook een heel mooie, dus geen proof of stake, proof of work. Ze hebben in ieder geval ook een heel mooi systeem met het steken, zodat je op dat moment een beloning krijgt op het moment dat je dus deze tokens hebt. Dan wordt ook geburnt, dus er komen er steeds minder. In plaats van, zoals bij de euro en de dollar, er steeds meer geld wordt bijgedrukt, worden hier dus de VeChains, die worden verbrand, dus die worden uitgekeerd. Die worden dus uit de markt gehaald. En dat betekent dat er op die manier eigenlijk deflatie ontstaat. In plaats van inflatie, waardoor de munt dus steeds minder waard wordt. Dus er zijn zeker, denk ik, gewoon hele goede alternatieven. Als je dus uit Palantir stapt, om dan te spreiden. En bijvoorbeeld naar dit soort ontwikkelingen ook te kijken. Ja. Heb jij een link eventueel van als mensen meer informatie willen? Ja, ik zal die even naar je toesturen. Dan kun je die ook gewoon onder de video plaatsen. Dan kunnen mensen daar in ieder geval ook terecht voor dat rapport. En ik denk dat dat ook wel interessant is voor degene die zegt van ja, als BMW er ook mee bezig is. Het zijn natuurlijk geen kleine jongens, die gaan natuurlijk niet met allerlei kleine crypto tokens aan de slag. Dus hier zit echt wel gewoon serieus een team achter. Dus ook een behoorlijk volume wat hierin in omgaat.
Zijn geloof ik op nummer 38 van CoinMarketCap. Dus het is echt wel gewoon een serieuze coin. Ja, ik heb ze niet, want ik zit in een crypto-index, maar daar heb ik aan de eerste 25 zit ik in. En dan 20 van die 25 heb ik er op dit moment. Maar ik heb ze dus inderdaad gewoon niet. Jij hebt ze dan wel. Even voor de disclaimer ook. Ja, nou, duidelijk. In de beschrijving van de video staan de links van wat wij hebben aangegeven. Ook als je een gratis proefperiode wil hebben op dit Trading Navigator systeem. Harm, dankjewel. Ik wil je uitnodigen voor volgende week om weer een journaal te maken. Ja, dan misschien nog even tot slot ook nog. We hebben natuurlijk ook met die REITs hebben we nu ook een hele mooie koppeling gemaakt. Dus als mensen daar interesse in hebben, dan hebben we daar een mooi VIP-lidmaatschap voor. Dan kun je dus gewoon als VIP-lid gratis jouw rekening koppelen aan mijn rekening. Ik heb daar inmiddels al een vrij aardig rendement. Dus je kan het ook gewoon zelf vinden als je op dividragon.beleg.com kijkt. Dan kun je dus gewoon open, eerlijk, transparant de ontwikkeling zien van mijn portefeuille. Nou, je ziet dat ik hier inmiddels nu 48 posities heb opgebouwd. Ik heb een gemiddeld jaarrendement van 10,88%. En hier zie je ook alle dividenddata. En dat vind ik hetgene wat mij tegenwoordig zo heel erg leuk wat ik zo leuk vind, is dat je regelmatig dit soort dividenduitkeringen krijgt. En dat is ik ben een soort dopamine junkie geworden. Elke keer als ik dividend krijg, denk ik, ja, dit is hartstikke leuk. En daarom ga ik ook gewoon steeds verder. Mijn doel is nu voor de eerste instantie om dus voor een ton in die REITs te gaan. Zodat je gemiddeld 12% rendement kunt halen. Is het 12.000 euro, is het weer 1.000 euro extra per maand. Die ik dan weer kan herinvesteren, waardoor de sneeuwbal, dan kan ik elke maand weer een nieuw aandeel gaan toevoegen. En daardoor gaat die sneeuwbal dus steeds harder rollen. En zoals Warren Buffett ook begonnen, eigenlijk gewoon met een klein kapitaal. En nou, we weten allemaal dat Warren Buffett het vrij verdienstelijk doet. Dus als Ja, mensen daar ook meer over willen weten, ik zal dat linkje in ieder geval ook eventjes toesturen, Tom. Dan kun je die ook even plaatsen onder de video. En dan kunnen mensen gewoon kijken of dat voor hen interessant is. hartstikke mooi. Dankjewel. Dan iedereen bedankt voor het kijken en wij zijn er volgende week weer. Houdoe. Mooi. Houdoe.